Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Op deze versie dan hebben we weer een gast hier rond de tafel in het Omroep Café. En je weet het, die had altijd een actieve rol gewoon in de muziek. Dat kan een muzikant wezen of een organisator. Of bijvoorbeeld Johan Liest, jong, te gast. Hij zit hier aan tafel en hij heeft me een heel mooi cv'tje gestuurd. Johan, allereerst welkom. Ja, dankjewel. Leuk dat je er bent. Ja. Ik zeg maar even zitten, want ik vraag je meestal waar is in dit geval Johan Liest. Zo is dat de Zuidlezen kennen? Ja, Johan Liest, geboren in 1954 in de Stellingwarven in Oosterwolde. En mijn heid en mem, dat waren Jan en Jookje Liest. En ik heb een zuster en ik heb een broer. En dat is het. En pensionada in Tusken of niet? Ja man, ik ben 4 jaar te vroeg met pensioen gegaan. Te vroeg? Te vroeg, ja, te vroeg. In ieder geval bewuste keuze. Zo van, met je 63ste kun je waarschijnlijk meer als met je 83ste, als je het wordt. Hè. En we hebben een stukje mantelzorg in de familie, dus het is handiger om dan vrij te wezen bij de handen. Zo simpel is het. Ja. Geniet er wat van? Heerlijk. Het pensionada leven? Ja, het is, en je moet het wel zelf invullen. Nou heb ik het geluk dat ik een hele lieve vrouw trouwens heb. En wij doen het gewoon leuk samen. Wij hebben het goed. Het kan natuurlijk altijd beter, of weet ik het. Maar we hebben het gewoon goed. En daar genieten wij van. En ik heb nog een schoonmoeder die straks 92 wordt. Daar denk ik van, nou, hoe riek kun je wezen? Sterke genen dus. Ja, van mevrouwskant. Ja, het is dus van de kolenkant. Hoe zit het mijn dingkant? Nou, een beetje modaal. De reden dat je het nu gegaan, ik zei al, we beginnen door een cv. Dank daarvoor trouwens, want ik hier redelijk zicht, maar net zicht op alles. Was die een hartstikke hier en dat is een hele tijd. Even over die begin, wanneer je best een beetje cultureel en muzikaal wat bewust worden van die smaak en daar zijn we mee bezig. Ja, ik denk dat, zoals denk ik de meeste mensen wel, om erbij de midden, dat je zeg maar 16, 17 in die wereld, dat je zegt van, wat vind ik nou eigenlijk mooi? Wat bepaalde selectieve dingen van, gaat het de soulkant op, gaat het de blueskant op? Hè? Was toen in die periode, hè? De Beatles of de Rolling Stones, hè? Dat soort dingen. Nou ben ik niet zwart-wit-denkerig. Want de mooiste muziek vind ik, als het live speeld wordt, en of het nou Nederlands is of death metal, maakt me niet uit. Als het maar mooi is. En dat het... en live dus? Dat is ja. En dat vind ik het mooiste. En of het nou een groot artiest is of niet. Want ik ben bijvoorbeeld met de jongens, die zongen van mij naar Pearl Jam West en naar Pinkpop. Maar gewoon gezellig in de kroeg. Dat iemand daar singer-songwriter zit. Ook mooi. Juist dat. Het voelen van de muziek. Dat is het mooiste. Ja. Even naar Richier. Initiatiefnemer, organisator, popfestival Joppop, Jesterwoord. Initiatiefnemer van Shanty Café, lokale omroep O3. Programmeur Cultureel Centrum De Miente, Jesterwoord. Programmeur Stichting Keunswerk Oosterwijk. Maak nog even trokje. Wat een lijst. Ja, en ik vind het ook hartstikke leuk om te doen. En, want het mooie van organiseren is eigenlijk mensen bij elkaar brengen. En dat vind ik eigenlijk het mooie aan het vrijwilligerswerk en het organiseren. Ja. Dat je met elkaar wat goed bezig bent op een mooie, leuke manier. Ja, dat is het eigenlijk. Gewoon leuk invullen. Wanneer het begon, dat organiseren? Ik bedoel, het is een hele stap vaak van lekker naar een plaatsje luisteren of eens een keer naar een concert gaan. Of zelf initiatief ergens te nemen. Ja, nou, het is bij ons ook wel met de paplepel ingegooid, hoor. Want mijn heid ook, die organiseert ook allemaal dingen. En mijn broer die doet dat. Mijn zuster iets minder. Heb je muziek gerelateerd? Nee, mijn broer is heel creatief. En ook technisch heel creatief. Maar ik ben meer creatief in de zin van dat ik muziek mooi vind en dat ik er iets bij bedenk. En zeg maar, ik denk in plaatjes. Ik denk in beelden. En dat ik zeg van, nou, we gaan bijvoorbeeld een kerstconcert organiseren. Nou, hoe kleur je dat dan lekker in? Op die manier. Ja, precies.
praten we aan verder over, want kan ik vragen om een aantal platen, muzieknummers uit te zieken. En wie zit u daar met de Moody Blues, Nights in White Satin? Ja. Old school noem je dat? Het is ook mijn eerste LP die ik kocht heb. Serieus? Ja. En waarom heb ik nou die CD-kaart? Of LP-kaart? Ik had een oom van mij, ome Gerard. Want wij hadden thuis altijd Hollandstalige muziek bij u zeiden men. Dat was het. Het levenslied. Ja. Maar ome Gerard, die luisterde naar klassieke muziek. En toen zei hij op een gegeven moment eens een keer van... Volgens mij was het op Nieuwjaarsdag. Dan heb je dat concert in Wenen. En Garmisch-Spat een keertje het skiën erachteraan. Toen zei hij van, dan moet je daar eens een keer naar luisteren, zei hij. Toen dacht ik van, wat is het mooi. Ken ik helemaal niet. En toen op een gegeven moment, toen ik dus dan wat bewuster was, tussen 16 en 17 jaar, dat je wat bewuster wordt van muziek. Toen dacht ik van, maar dit is mooi, deze LP. Want dat heb je dus pop, rock. En de Moody Blues waren eigenlijk de eerste die daar zo mooi sausje met klassieke muziek overheen gooiden. Toen dacht ik van, dus dit is het. Dus mijn eerste LP. Waar kochten ze die? Die kocht ik vroeger bij Albert Jager. Albert Jager? Ja. De plaatselijke expert of zo? Nee, ja, dat zou nu expert heten. Maar de man was gewoon zelfstandig. Die verkocht wasmachines en plaatsjes. En dan heb je daar zo'n koptelefoon op. En nee, dan moest je dan zo luisteren met 2 van die grote oordopjes eigenlijk. Dat idee. Ja, daar heb ik hem gekocht. We praten straks verder over. Want eerst dat nummer. De Moody Blues. En ja, de grote hit eigenlijk. Nights in White Satin. Nights in white satin, never reaching the end. Letters I've written, never meaning to send. Beauty I'd always missed with these eyes before. Just what the truth is, I can't say anymore, 'cause I love you. Yes, I love you. Gazing at people, some hand in hand, just what I'm going through, they can understand. Some try to tell me thoughts they cannot defend, just what you want to be, you will be in the end. And I love you. Yes, I love you. Oh, I love you. In white satin, never reaching the end. Letters I've written, never meaning to send.
Blues and Nights in White Satin. Sil Griff in de top 2000. Wel heel eigen eindigje. Terug trouwens, mooi nummer. Mijn mooi orkest eronder. Ja. Johan Liest, te gast Stuart. Jester Woord. Best dat ik hikken en tying trouwens. Om er op zijn gay Fries te zitten. Ja, ik ben daar te water geladen. Te water. Oh, dat is ook wel mooi, ja. Nee, we hebben En inderdaad... nooit werk voortgingen dus. Hè? Nee, 67 jaar woont. Zo'n 60 jaar, ja. Mooi leeftijd toch? Ja, ik geniet ervan. Ja. Moody Blues, hast al even verteld dat dit nummer staat op de eerste LP die je ooit kocht hast. Ja, dat klopt. Bij de lokale platenzaak, op het zeg maar naast de koelkasten en de wasmachine. Zo was dat, hè? Ja. Bist de verantwoordelijk in Lutsen om dit soort groepen te zien? Of hast het wat ter houden? Hoe Nee, dat later zien? pas. Later. Toen, ik ben eigenlijk pas naar festivals gaan toen mijn zoons het zover hadden. Een beetje laatbloeier dus. Ja, ik kan me nog herinneren, de Fields of Rock was in Nijmegen, in de Goffert. En onze jongste zoon die was 13. En de oudste die was 17, ja. En die gingen daar naartoe, huis gehuurd. En wij daar naartoe, gezellig. Maar zodoende ben ik eigenlijk meer op dat festivalspoor terechtgekomen. Oké. En meer gaan en nog meer luisteren. Want die jeugd van tegenwoordig, als je die festivals hebt, dat was ook een hele andere type muziek als dat je dus zeg maar via Sky Radio binnenkomt. Mooiere muziek, mooier om naar te luisteren. Betere muziek. En dat heb ik echt toen. Die jongens van mij die hebben wel een heel grote invloed daarop gehad. Ik heb ze geprobeerd eerst goed op de rails te zetten. Ja. Maar ze hebben mij wel als wagon metgenomen, zeg maar. Ja, eerst op jonge leeftijd zo weinig mogelijk rock'n'roll. Totdat ze ermee omgingen konden. Ik denk dat iedereen wel eens een keer naast het potje pist. Ja, dat denk ik wel. Maar in hun eigen jeugd, 16 zoontje en 18 hier. Ja. Wie is een brave Rick dan? Nou, nee. En ja, dat weet ik eigenlijk niet of ik slecht of goed was. Nee, maar meer braaf of ja, dat denk ik wel. Ja, normbesef. Jeugdsoes, Ja, de kroeg of... Nee, want ja, we gingen wel eens te biljarten. Bij wijze van spreken. Ja. Dat mocht, hè. Voor 16 jaar dan mocht je de kroeg in. Bier drinken. Maar maar er kwam ook bij heel praktisch. Financieel waren de mogelijkheden er toen ook niet. Van uw huis niet. Dus, en je had wel eens een baantje bij de bakker en dat soort dingen. Maar dat smeet niet op. Dat je zei van, nou jongens, we trappen even 3 deuren in. Dat werd natuurlijk niet zo. En de tijd was ook heel anders, Willem, hoor. Tenminste, dat heb ik later. Ik denk van, waarom ben ik niet naar de eerste Pinkpop gegaan? Bijvoorbeeld. Ja. Weet ik eigenlijk niet. Nee. Ik denk dat ik in de klein wereldje zat. Later pas ontdekt. Ja, en blijkbaar net de prikkeling hier van ik mat daarheen dus. Nee, en het werd ook minder aangeboden dan je dat nu hebt. Ja. Ik bedoel, als je nu niet een kaartje koopt voor Pinkpop, dan morgen bij te laat. Dat is in 20 minuten nu verkocht. Ja. Bij wie het spreken. Nee, dat was anders. Andere tijd, andere omstandigheden. Ja. Hoe oud wist u toest zelf... We hebben hier al even gehoord, had hij een heel grote organisaties voor zitten, had dingen opzet. Daar komen we straks nog wel over te spreken. Onder andere dat popfestival, Jopop. Ja. Maar wanneer begon het eigenlijk al hier voor? Want ik zeg dat toen in de jaren 80 al met musicals bezig was. Ja, dat was in het begin van ons trouwen. Toen, dan ben je wat gezettelder, hè. Dan kun je met je eigen gang gaan. Tenminste, zo was het toen in onze situatie. En toen vanuit buurtverenigingen ben ik benaderd of ik een musical wilde schrijven. Of samenstellen met liedjes en met teksten. En dat... Waarom baas er van vregen? Hier is al eens wat dingen dan? Of hier is het ik denk dat ik misschien onbewust wel eens een keer iets heb laten zien ergens of zo. Ik weet het niet. Het is nogal een vraag namelijk. Ja, maar ja... Ze kwamen ook bij mij of ik regisseur van het openluchtspel wil worden in Appelska. Ik had het gevoel, dat kan ik. Ja, klinkt misschien raar, maar ja. Ik heb het gevoel dat ik dat in de vingers heb. Ja. Dat ik dat kan. Ja. Ja. Maar best wel dan ook iemand die denkt, ik kan jaar zijn op iets. En ik had er helemaal geen verstand van. Juist niet, want dan ga ik mij juist meer inlezen. Ga ik me oriënteren van wat er van mij verwacht en hoe kan ik het mooi maken. Ja. Dat is hetgene dat ook dat bindende is. Hoe mooi kan ik het maken dat de mensen daar plezier in hebben, dat ik zelf plezier in heb.
dat je wat moois creëert. Dat is... Wat voor musicals wie hem dat? Weet ik ook net hoe. Wist dat dat was heel verschillend. De eerste was allemaal losse stukjes. Zeemansliedjes en zeg maar iets met playbacken zat erbij in. En ja, dat was toen in de 80e jaren. Hè. Het was de opkomst van de CD wat. En je kon meer technisch, was er wat meer mogelijk als in het verleden. En ja, dat eigenlijk. Dat je dus... Maar waarom men mij vroeg, ik weet het niet precies. Wel, leuk toch? Ja. Maar hoe ging dat dan in de praktijk? Ik bedoel, dan moest je oefenen, moest zo'n musical, moest meestal vregen, waar door de hoofdrol, er moet koorkes komen, opnames. Ja, en dan ben ik denk ik de bindende factor dat ik mensen bij elkaar zoek. Die zegt van, nou, die kan gitaar spelen, die kan drum spelen. Die het verstand van bijvoorbeeld, was er toen nog niet, een beamer bijvoorbeeld. En dat kwam later. En dat je zegt van, nou, we doen er een plaatje bij, we doen er teksten bij, dat mensen mee kunnen zingen en dat soort dingen. Dus mensen bij elkaar brengen. Ja. Maar daarmee zei ze eigenlijk al op dat moment, hier is er dus al een redelijk centrale rol. Misschien wel in het dorp, misschien wel met dwarpen eromheen. Want oorskist meestal net Vreegje en Fine. Maar we hebben aardig zicht al op waar gitaar spelen koer en waar drummen koer. Om het heel simpel te zeggen. Ja. Dat was wel mijn ding dat ik was nieuwsgierig wat andere mensen deden. En dan zei ik van, dus jij kunt radio maken? Oké, dan moeten we jou hebben. Ja. Oké, en jij kunt bier tappen? Oké, dan moet jij je nu. Maar daar moet je gewoon heel programmeren van kennen. Ja, maar ik heb, denk ik, een heel groot netwerk. Dat denk ik wel. Ja. Dat heb ik altijd om mij toe gehad. Ja. Maar vooral heel sociaal bezig dus. Dat denk ik wel, ja. Begin muziek draaien. Procol Harum. Ja. Ja, deze noem ik draaien trouwens in de top 2000. Peter R. de Vries. Ja, daar staat het helemaal los van. Ja, dat weet ik. Maar ja, we ontkomen er net door natuurlijk dat die straks heel heeg eindigen is dus. Ik noem het draaien, wat ik al zei. Peter R. de Vries die had dit broekt voor een, wie is een live lied hard wordt, om het samen zo te drukken. En dat is een productie op viert en dat is Slaggen. Net de reden dat je het draait, maar wel mooi dat het in die lijstje staat. En du hast vregen om een specifiek live nummer. Of een live versie van dit nummer. Ja, maar dat vind ik het mooie van muziek. Live is het mooiste. Ja. En dat kan tegenwoordig via YouTube en Spotify. Je kunt natuurlijk heel veel live doen. Maar vooral hoe ze daar dat festivalterrein ingericht hebben. Allemaal zittende mensen op rode stoeltjes en een heel mooi podium gemaakt. Maar ook weer, net als bij de Moody Blues, een stuk klassieker in. En daar begint het ook mee. Ja. En dan langzaam dan hoor je dat lied. Want meestal als je Procol Harum hebt, dan zeg je, dat is Whitey Shade of Pale. Maar dit is heel langzaam wat het opbouwt. Heel mooi. Ik ben heel blij. Het begint te draaien. Een opname, we zitten het alleen. Het is live opname in Denemarken in 2006, om correct te wijzen. En op YouTube had er haast 20 miljoen mensen al van mij genoten. Dus dat binnen aardig wat, kan ik je vertellen. Ja. En we hebben de 20 miljoenste, om het zo maar zo te drukken. Want dit is een Procol Harum en The Whiter Shades of Pale. Skip the life and let go. Turn cartwheels across the floor. I was feeling kind of seasick.
as the ceiling flew away. When we called out for another drink, the waiter brought a tray. And so it was that later, as the miller told his tale, that her face at first just ghostly turned to water, shade of pale. She said there is no reason, and the truth is plain to see. But I wandered through with my playing cards, would not let it be. One of 16 vestal virgins who were leaving for the coast. And although my eyes were open, they might just as well have been closed. And so it was that later, as the miller told his tale, that her face at first just ghostly turned to water, shade of pale. And so it was that later, as the miller told his tale, that her face at first just ghostly turned to white, shade of pale. Thank you so much. Thank you for having us. Stereo ovatie in Denemarken voor deze prachtige uitvoering. Vind ik heel mooi, Johan. Ja, Bij deze bedankt alvast. Kim nog net mij kregen van Wider Shades of Pale live in Denmark 2006. Dit gewoon op YouTube, dames en heren.
En natuurlijk Procol Harum. De kar van Johan Liest, je te gast. Johan, ik zeg ergens een berichtje, dan mag het zo maar even uitlezen hoe het zit. Dus du hast nou 40, 50, 60 hier dingen georganiseerd, bij elkaar gebracht. Hoe lang was net ongeveer? Ja, reken maar 60 jaar. Waar ben ik mee begonnen? Dat was toen ik 7 was. Ja. Toen had ik het idee van, weet je wat, de juffrouw is jarig. We moeten eigenlijk een collectief cadeau maken met een leuk verjaardagsfeestje voor de juffrouw. Dus toen was ik 7 en nu 67. Dus ja, zeg 60 jaar. Ja, jubileum. Een jubileum, ja. Maar ik zeg, dat is een beetje hoe het opbouwen wie is, hoe maakt dat zien? Het is wel even mooi geweest, maar alle druk dan net. Ja, op een gegeven moment dan zeg je van, is het zeg maar de glas een beetje vol? Het geeft mij ook heel veel druk. Als jij het goed wilt organiseren, en het wordt elk jaar moeilijker om het te organiseren, omdat natuurlijk de wereld gaat sneller. Je hebt niet alle mogelijkheden meer. Wat vroeger waar de mensen tevreden mee waren, dan zeggen ze tegenwoordig van dat gaat allemaal te langzaam. Dat willen we niet. We kijken niet naar die film van Zwiebertje, want dat duurt uren, bij wijze van spreken. Mensen zijn ook overvoerd. En je wilt op een gegeven moment na 60 jaar ook wel een beetje rust in de kop. Ja, oude lul zeg maar. Maar nee, het is gewoon goed om ook een stap terug te doen. Ja. Waar stapst uit waarom? Er was natuurlijk van alles die in. Er komen waarschijnlijk nog wel even over van de lokale omroep tot, nou ja, werd ooit met begonnen de musicals, bij wijze van spreken. Het organiseren van een popfestival. Wat is de laatste jaren nog? Wat hier stond drok er nog? Hoofdzakelijk als programmeur bij culturele dingen, bij Stichting Kunstwerf in Oosterwolde. Had ik de afdeling Muziekwerf. En ik heb ook als programmeur daarvoor gewerkt als vrije tijdbesteding in cultureel centrum De Miente in Oosterwolde. Het was een klein podium en daar hadden wij bijvoorbeeld artiesten als Gerber Douwstra en The Other Road, straatklinkers. Dus mooi kleinschalig, kon zeg maar 100 mensen in. Maar wel zo bedacht dat daar een goed geluid stond en dat daar een mooi plaatje qua licht op stond. Ik wil het wel mooi maken. Ja, dat is eigenlijk mijn... en dat geeft mij nou te veel druk. Ik denk van nou, het is wel klaar je. Het is mooi geweest. Ja, niks mis mee. Wat is het druk? De regels, het yield, alles organiseren, de mensen weer bij elkaar brengen. Dat wat blijkbaar in krachtwest is altijd, van die Sandal. Ja, maar mensen die hebben ook veel eerder... vinden ze er wat van. Van ja, maar dit. En dan denk ik van, nou, laat mij nou even. Het komt goed, weet je wel, op die manier. Is het een beetje klimmerd helemaal, gezeur? Ja, er wordt meer zeurd, ja. Dat is wel zo, ja. Ja. Emelt, hè, ja. Ja, dat denk ik wel. Maar dat is het niet. Je moet zo zien, ik wil er niet van wakker liggen. En dat gebeurt een beetje. Zeg van, dan ging ik er 's nachts ook over nadenken. En dan denk ik van, nou, dat is niet goed. Je moet het om 5 uur, zeg maar, als je die deur van het culturele centrum dichttrekt, dan moet het ook los wezen. Maar ik merk gewoon bij mezelf, de laatste tijd dat ik dat ik het meeneem naar huis. En dat moet niet. Nee. Dus toen heb ik gezegd van, dan gaan we ermee stoppen. Nou, klaar. Ja. Maar als programmeur, hoe lang ga je dat dienen? 7... Nou, dat is bij de Miente een jaar of 4, 5, zoiets. En ik zit nu 3 jaar, denk ik, bij de stichting van Kunstwerf, ja. Daarvoor had onder andere het popfestival Jopop. Had je het zelf opgericht of had dat mij geholpen op te zetten? Nee, wij hadden in Oosterwolde was er geen popcultuur. In de zin van, er was geen poppodium, er was geen oefenruimtes, jongerenontmoetingsplek was er niet. En toen hebben wij gezegd, samen met een kameraad van mij, Bram van der Laan, buschauffeur. En die zegt van, nou, weet je wat, onze jongens die zitten in de muziek. Sukkelang haar had de man met de blote barst ervoor in de kroeg. En wij gaan net zoveel hier mee. Nee. Maar Noël is streken, maar goed. Ja, zei iets, ja. Maar, dus toen hebben wij gezegd van, nou, weet je wat, kunnen wij niet een popfestival organiseren als een soort protestfestival? Naar de gemeente toe, naar de politiek van, kijk eens, de popcultuur in Oostellingwerf, die is er wel, maar het wordt niet gefaciliteerd. Nee, maar is bijvoorbeeld die eigen zoon,
Ja, klopt. Die een instrument bespelen. Ja. En eigenlijk net een plak vinden komen om eens een keer te oefenen en te spelen. Dus. Nee, want je zit natuurlijk met geluidsoverlast en noem maar op. Dat moet allemaal, hè, dat is het tegenwoordig. Vroeger dan kon je nog eens een keer in de schuur. Maar tegenwoordig moet alles afgedekt. Het is allemaal doorgeregeld. En dat is gewoon niet, dat is ook een van die redenen. Maar nee, dus toen hebben wij dat op poten gezet. En het heeft wel een jaar of 4 duurt voordat wij van het idee totdat het echt de eerste schop in de grond ging. Of je oude hier valt me nog daar. Ja, nee, maar om het voor te bereiden. Meestal wordt het 40 toch? Ja. Oh, dit is wel heel cynisch misschien, maar sorry. Dus dat het zeg maar best wel lang duurt. Ja. En toen had ons protest werd ook achterhaald. Want er werd een jongerenmoedensplek, een jeugdsoos werd gebouwd in Oosterwolde. Toen zeiden we van nou hoeven we dat festival ook niet meer te organiseren. En toen zeiden we ja nee, we hebben nou zoveel energie erin stoken. We zetten een podium er neer en we gaan los. Prachtig was dat. Ik kan me nog herinneren, het was op het voetbalveld in Oosterwolde. En Bram van der Laan en ik, wij stonden met z'n tweeën te kijken en de hekken gingen open. En ik zei... Ik was even stil. Zo mooi was het. We stonden met z'n tweeën bijna met het traan in de ogen en zeiden van... Yes, het is ons lukt. Ja. En er komen daar een 2.500, 3.000 mensen op af. Heerlijk Willem, heerlijk. Daar doe je het voor ook. En wat voor muziekact zien je dan te stingen? In het begin hadden we heel veel metal. En van die naam kwam je dan ook niet weer af. Dat is heel raar. Dus je wordt er heel vies bij nou. Nee, maar je gaat op een gegeven moment... dat kwam ook door de muziekkeuze die de jongens hadden. Ja, ik heb niks met metal zien, hè? Echt nee, bepaald niet. Nee, juist niet. Nee. En, maar toen zeiden de mensen op een gegeven moment... of toen het jaar daarna zeiden van... nou, we moeten het misschien ook wat toegankelijker maken. Maar toen waren er die mensen die zeiden van... maar die bak herrie, daar gaan we niet naartoe. Dus terwijl het dan zeg maar wel wat modaler werd. Want we hadden hele mooie bands hoor. We hadden bijvoorbeeld, even kijken, we hadden Voiced, hadden wij toen de tijd. En Voiced, dat was heel leuk, was in 2008. Die speelde op Pinkpop. En ik was met mijn zoons in 2008 op Pinkpop. Dus we stonden naar Voiced te kijken. Ik zei, nou, volgende week gaan we met die man een potje bier drinken. Nou, en zo gezegd was het ook. En dat is heel leuk. En toen kwamen die jongens daar bij ons. En op dat grasveld, een heel groot boerenerf. Alles werd er naartoe gesleept. Dat was een heel gedoe. En die jongens werden ontvangen. En die zeiden van... we worden hier beter ontvangen als daar in Landgraaf. Hij zei, we worden hier gewaardeerd. En dat is ook altijd mij goed bijgebleven. Als jij artiesten vraagt, moet je ze altijd goed waarderen. Niet als sluitpost zeggen van... nou jongen, we gaan een prachtig podium neerzetten. En dan een artiest nog vragen... nou ja, goed, kan het ook €100 goedkoper of zo. Nee, dat moet je niet doen. Die mensen moet je waarderen. Want het is moeilijk in de muziekwereld om dat... Maar we hadden gewoon leuke acts. We hadden Ella Bedita, we hadden Handsome Poets hadden we bijvoorbeeld. Niet groots. Maar, en onze oudste zoon, die werkte op Eurosonic als vrijwilliger. En die had ingangetjes om met mensen te praten. En wie hadden wij gevraagd en ook gecontracteerd? Dat was de staat. Ja, goeie band. Ja, dacht ik. Ja. Toen nog niet bekend. Miss Montreal bijvoorbeeld, toen nog niet bekend. We hadden de staat contract erbij. Het enige restrictie die erin stond van als zij kon onder contract dus bij ons als zij naar een optreden in het buitenland hadden of een festival. En dat gebeurde. Ja. Ja. En anders hadden we dus de staat gehad. Ja. En Miss Montreal, precies hetzelfde, maar wij hadden haar geboekt en ze kostte toen €750, weet ik nog wel. En toen, dat kon nog net, want we kon nog 1 artiest boeken. Dus het budget was op. Het sparielt weer hard op tegen. Ja, en toen zeiden we, nou, dan komen we erop terug. Ja. En mijn zoon die belde 14 dagen later. En toen kon het niet meer, was het 4 keer zo duur. Ja. Het was er dus bekend. Ja, maar die jongens hadden wel neus voor goede bands en goede acts. Maar dat is wel de andere kant. Hier is het heel sociaal, maar het gaat ook op yield natuurlijk uiteindelijk. Hè? Ja, maar het is all about money. Tuurlijk. Ja. En het was ook heel moeilijk soms om het geld bij elkaar te krijgen. En we deden ook heel vaak van, als wij bijvoorbeeld materiaal nodig hadden, dan ging je bijvoorbeeld naar de lokale aannemer om iets te kunnen bouwen met stijgerbuizen en wat ook. Dan vroegen we nooit om geld. Dan vroegen we om materiaal wat die man al had. Hij kon dat faciliteren met hetgene wat hij had. En ik denk dat je dan ook zeg maar de boel weer bij elkaar brengt. Het is niet alleen geld. Het is
creatief denken. Dat is het. Sociaal wijs. Oh ja. Mooi toch? Ja. Ja, prachtig. De Moody Blues hebben we gewoon Procol Harum. En we gaan nu naar Coldplay. Dus we beginnen iets meer naar de, naar de huidige moderne muziek dan. Ja. Maar straks het verhaal maar even te waan. Want er zit ook nog een heel iets persoonlijk lijntje, vind ik, naar deze opname. Begreep ik. Arabesk, waarom dit nummer trouwens? Dit vond ik mooi. Dit zag ik bij mijn jongste zoon. Die liet me dat zien en zei, kijk eens, ik heb nou weer wat nieuws. Het was een heel album is dat. Live opgenomen in Jordanië. En allemaal met gastartiesten erbij. En een van die artiesten is Stromae. 7 jaar niet opgetreden. Maar die zit dus in dit nummer als gastartiest. En er zit een prachtig mooie orkest bij van blazers. Gewoon luisteren. Raindrops in the same sea. You could be me, I could be you. Two angles of the same view, and we share the same love. Se ressemble comme provenant de la même mer, comme deux ruisseaux qui se rassemblent pour faire les grandes rivières. And we share the same blood.
live-opname. Arabesque heet het nummer. Het is van Coldplay. Live in Jordan met Stromae. In ieder geval als special guest. En de kar van Johan Liest. Die komt van Jesterwoord. Die ga ik uitnodigen omdat hij, misschien wel letterlijk na 60 hier... zei het is op dit tijd wel even mooi best bij het organiseren van allerhande dingen. Van festivals tot benefietconcerten. En drink me voortaan ook de vraag op wat nou dan? Je lekker te kuieren en te fietsen met een camper op paard? Of is het gewoon... Nou, we hebben natuurlijk zo'n elektrische fiets. Hè? Daar leeft hij voor. Nee, maar en we hebben natuurlijk het geluk dat we in een hele mooie omgeving wonen. We stappen op de fiets en we zijn in het bos. Ja. En wij wandelen heel veel. We hebben nu weer... mijn vrouw heeft zo'n bandje om. En dan lopen we minimaal 5 kilometer per dag. Ja, je bent ook zo'n stappenteller zeker? Ja, nee, maar goed. Je weet, je hebt ook een stok achter de deur van... we gaan in ieder geval zoveel stappen maken... we moeten minimaal 8000 stappen per dag maken... om die 5 kilometer te doen. Ah, kijk. Stok achter de deur. Ja. En dat is gewoon goed. Vooral in de winter. In de zomer fietsen we veel... maar het is natuurlijk nu veel te koud. Dus en dan wandelen we dus veel. Ja. En dat is wel heel mooi dat je dat een beetje gestimuleerd wordt... door zo'n digitale schoolmeester, ja. Ben je bang dat het een beetje missing is, dat organiseren? Want op je één ding opvalt, is dat je een omgeest met jonge mensen. Die ik inspireren. Vanuit die eigen band, die met muziek omkomen. Ja. Ik kan me voorstellen, zo'n popfestival, dat daar ook jonge mensen omheen en heen mee horen worden. Ben je bang dat dat missing is? Nee, want ik ga natuurlijk... Ik ga niet achter de granium zitten. Maar ik wil me niet meer binden aan organisaties en aan structuren en dat soort dingen. Ik heb bijvoorbeeld nog het idee om samen met Adrie de Boer, dat heb ik 2 jaar terug, hebben we een kerstconcert in Lippenhuizen organiseren in de kerk. Daar heb ik de decoraties en zo gedaan en dat soort dingen. En we hebben nou het idee van als het weer kan, dat we misschien wel weer een kerstconcert organiseren ergens, als het weer kan. Bijvoorbeeld Christ in Friesk of zo. Iets in die cretologie. Zoals wat, dus dat het helemaal net. Nee, maar ik ga daar niet maanden aan zeggen, nou jongen, we hebben over een half jaar een kerstconcert en zorgen dat het plaatje er mooi uitziet. Ja, zo wel. Tuurlijk. Mooi dan. Maar toch, ik begreep een beetje van die, dus altijd je hebt misschien een hart van naar je invloeden. Jonge mensen, kom erop met je ideeën, of net? Ja, en als dat een beetje gevoed wordt door je eigen jeugd en zo om je heen. En onze jeugd die staat in de muziekwereld. En vrienden van hun ook. Thomas Azier bijvoorbeeld kwam altijd bij ons over de vloer. Ja, dat is een goeie bekende eigenlijk. Hè? Ja, hij is nu heel bekend, ja. Toen weer een jonkje. Maar een goeie bekende voor jou dus. Wie vriendjes met de band of zo? Ja, hij was, en ze zaten, middelbaar onderwijs zaten zij in de middelbare school in een band. Hadden zij, dat was Thomas de zanger. Ja, is hij nog hè? Ja, maar het is heel mooi om te zien hoe zulke jongens dan, omdat je ze kent, hoe die dan verder groeien. Dat is prachtig. Ja, want hij zit wat in de techno-wereld. Wat hij zelf maakt. Hij is ooit voor naar Berlijn, Parijs, Amsterdam. Ik geloof dat hij nou in Parijs bent. En het is wel aardig, maar we draaien een opname van Coldplay, live in Jordan. Daar had hij bemoeienis mee, hoor. Ja, hij dat mede produceert. Ja. En hij doet wel voor meer artiesten ook wel nummers schrijven wel. Maar het is natuurlijk leuk dat, want vooral zo'n Stromae is natuurlijk door het bekende nummer Formidable. En dat heeft hij dus aan meegewerkt om het zo mooi te maken. Ja. Hij uit in het productieteam zitten. Ja, ik. Ja. Zo. Ja, dat ben wel mooie klussen inderdaad. Jazeker. Had je dan contact met dat soort jongens of net? Of? Nee, weet je, ze zijn afschermd. Het is heel raar. Ja. Zo gauw je een beetje bekend wordt, dan gaat er een manager bij. En dan gaan er hele rare dingen. Bijvoorbeeld het Jopop Festival. We hadden op een gegeven moment wij Voiced. Nou, de jongens werden op een gegeven moment, op dat moment hadden ze een hitje, enzovoort. Dan krijg je dus te doen met een tech rider en een food rider en de gekste dingen vragen ze allemaal. En dan zijn we op een gegeven moment van, er moest want we zaten in the middle of nowhere, maar er moest een toiletunit komen. Met douche en alles erop en eraan. Ik zei, is dat nou echt nodig? Ik zeg, maar dat is voor ons heel veel werk. Gedoe. Nee, dat moest. En het concert was afgelopen. Ik ben bang dat het busje in weer wegwezen zeker? Nou nee, dat niet, want ze vonden het wel gezellig bij ons. Oké. Maar op een gegeven moment zouden ze weg. Ik zeg, wordt er hier niet gedoucht? Nee, maar je hebt inderdaad heel veel gedoe. Want je zit met water en met afvoer en met milieu. En ja, zeg het maar. Het is
En ik vind, die managers die moeten eens een keer met die food en die tech writers, vooral die food writers, moeten eens een keer mee ophouden met die flauwekul. Ja. Dat- Beroemde verhaal van de blauwe M&M's. Hè? Nee, maar een klassieker, hè? waarom doen mensen dat? Maar goed, een Thomas is natuurlijk... ik heb wel contact met hem via zijn ouders bijvoorbeeld. Want Jan en ik komen wel bij zijn ouders. Zijn moeder is kunstenaar, maakt prachtigste beelden. En die hadden laatst ook bij de kunstroute, waar ik ook mede-organisator van was. We komen daar over de vloer bij die mensen. Heel gezellig, heel toegankelijk. En ja, een Thomas die wordt helemaal afgeschermd. En privé bijvoorbeeld weet niemand iets van die man. Nou, houden we zo. Ja, maar je bent er wat in de inner circle inderdaad. En dan maar goed, de merk wordt dat het wat verwijderd dan ik, hè? Bij dat soort jongens. Ja, maar via zijn ouders kunnen wij is er contact, zeg maar. Job op, hoe mooi zou het West dat er ineens een sting stier. Ja, dat had kunnen, hè? Als je wel stiekem droomt, zo van, oh, weet je wat? Je boert elk jaar een stukje verder. Ja. Hè, we begonnen Nee, ik bedoel tijdens grapje. Ik bedoel, zo'n sting is natuurlijk... ik denk dat een heel miljoen kost en de rest, bij wie ze voor spreken. Nou ja, zo. Maar had stiekem al eens dat soort visioen, hoor? Van, we gaan een hele grote meneer boeken. Nee, eigenlijk niet. Nee. Ik denk dat je wel met poten in de klei moet blijven staan. En zeggen van nou, dit is het budget en hier moeten we het van kunnen doen. Ja. Of je moet al een Rammstein hebben. Rammstein bijvoorbeeld, hè, in het verleden, die had 2 keer een concert, deed die gratis. Ging je naar, weet ik veel, ook naar een jeugdsoos bij wijze van spreken. En dan gingen ze daar gratis spelen. Deden ze 2 keer per jaar. Nu het niet meer, geloof ik. En maar, dat hoort een keer ook. Hè? Ja, maar nee, je moet boeken wat eigenlijk nog net niet bekend is. Dat is een beetje de truc. Dat is de truc. Ik begon even niks om hoe Sting, want we gaan opname. Ik alweer live trouwens kleer te staan. Sting, Chris Botti, Yo-Yo Ma en Dominique Miller. Ja. Met het nummer Fragile, grote hit van hem West. En dit is een hele bijzondere live-opname. Hè? Ja, want hier zit een Yo-Yo Ma bij. En Yo-Yo Ma, dat is eigenlijk de Bruce Springsteen onder de cellisten. Aziatische meneer. Hebben we, mijn vrouw en ik, een keer naar een concert geweest van hem in Concertgebouw Amsterdam. Prachtig. Heel begaafde man. En Chris Botti, trompetist, daar begint het ook mee. Heel mooi klein. En Dominic Miller, die speelt de gitaar bij. En Sting, die speelt op zijn een hele grote gitaar. Ik weet niet hoe dat ding heet. Een soort Indiaas-achtig ding. Hij Sting wel eens live show trouwens? Nee. Komt dat nog? Misschien wel. Dat is nog wel mooi op tijd. Ja, zeker. If blood will flow where flesh and steel are one, drying in the color of the evening sun, tomorrow's rain will wash the stains away. There's something in our mind will always stay. Perhaps this final act was meant to clinch our lifetime's argument that nothing comes from violence, or nothing ever could. For all those born beneath an angry star, lest we forget how fragile we are.
fall like tears from a star, like tears from a star. On and on the rain will say how fragile we are, how fragile we are. Like tears from a star. On and on the rain will say how fragile we are, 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 how fragile we are. Fragile, de verwoordhit uit Vietro Sting, in dit geval met Chris Botti, Jojo Ma en Dominique Miller. Kar van Johan Lies, we draaien ze er in je plaat. Johan, als het beetje waarom, was het al iemand naar Dienhast, was de organisator was van festivals, benefietconcerten, onderdeel was van Chanticoren, bij de lokale omroep zitten. Is het de combinatie die het zo leuk maken? Of zij is het dat vind ik wel echt het leukste altijd om te doen? Hoe zorgt erop waarom? Ja, ik kan niet specifiek dat ik zeg, nou ik vind dat het mooi of dat het mooi. Nee, wat ik geprobeerd heb te organiseren, heb ik geprobeerd zo goed mogelijk te doen, zo mooi mogelijk. En daar kijk ik op met een goed gevoel op terug, ja. Ja, maar toen was ik ook bij Chanticoren best actief geweest. Ja. Maar toch even vreemd, songs zelf ik mij over? Jawist. Ja? Jawist, Ja, dat was ja. Wat is de charme daarvan? Het was toen een hype. Ik was toen 20 jaar jonger. Dat scheelt natuurlijk ook weer. Ja. En het was inderdaad een hype. En ik denk van nou, ik heb altijd wel willen zingen. Ik had al bijvoorbeeld graag gitaar willen spelen of een muziekinstrument. Maar dus het is er nooit van komen. Maar het is nog mooi op die. Ik ken nooit dit, ja wist. Dus misschien dat ik volgend jaar hier een serenade aan jou breng. Best altijd welkom. Dus nee, maar het was gezellig. Het was een mooie periode. Ja, ik zing er nu niet meer bij hoor. Ik ben toen op een gegeven moment begonnen, 14 jaar terug, met het opzetten van lokale omroep Chanticafé. En dat is behoorlijk uitgegroeid. We hadden op een gegeven moment een discografie van een 1400 cd's. En dat was heel leuk, want we hadden iemand die daar heel veel plezier in had. En die had het ook allemaal digitaliseerd. Want in het begin namen we gewoon cd'tjes mee en dat werd dan gedraaid. En zo ging het toen. Maar nu alles digitaliseerd. En nee, we hebben daar een mooi programma. Het is er nog steeds. www.chanticafé.nl. Goed zo. Ja, ja. Mooi hè? Elke woensdag. Elke woensdag. Ja. En dan luistert in plaats van tussen het makkers dus. Ja, dus straks om 8 uur kunnen mensen dus daar even kijken. Hartstikke mooi man. Lekker rustig gewoon dus. En dan misschien wel met Adrie Boer nog eens een feestje organiseren. Incidenteel, ja. Incidenteel en voor de rest lekker noffelijk leven dus. Ja. Dat is het wel. Ja. Nou, waar gaat het om? Want dat nummer van Sting ook, Fragile. We zijn natuurlijk zo kwetsbaar als een dun draadje. Dus maak er wat van met elkaar.
riep elkaar niet in de wilden, zoals Hamilton, zou ik zeggen. Als laatste drijven Gerrit Breedler. En dan komt die smaak via dit filmpje kwam bij de realiteit. Want we draaien een live nummer, opname in de Sing Sing studio in Metzlewier. En de studiobaas, helaas, is verleden week correct verstaan. Milan Siric. Daar hebben we in Noordwien... Ja, vorige week dingen aan besteed. Ja. Ja, heb ik nog aandacht aan besteed. En dat is wel een mooi toeval. Daar sterk nog een kaart van maken haast. Want geeft hij vooral, denk ik, op de live-opname die we draaien hier van Gerrit Breedler. Ja, en vooral het nummer zelf. Want ik vind het een soort bewust... Dus daarom drinken, hè, is het? Ja, het is een bewustwording van het leven. Zoals om niet heen. Want het is maar zo breekbaar. Fragile, breekbaar. Want het is een mooi bruggetje eigenlijk. Want het leven is bereikbaar. En haast wat met Gerrit Breedler echt in dat opzicht? Ja, een mooie kerel. Hij kan mooie dingen maken, want hij schildert geweldig. Hij had een theater is hij begonnen samen met zijn vrouw. In die kerk daar in Nes. Hoe die man in de wereld staat. Het zou mijn broer kunnen weten, wil je spreken. Ja. Als we rondzoeken op al die van dat dingen organiseert, bloedt er één ding heen? Of is het meer alles bij elkaar? Alles bij elkaar, maar waar ik wel een hele grote herinnering aan heb. En een hele mooie herinnering. Dat was het theaterspektakel Het Hongerproces in Appelska in 2019. Toen was het 100-jarige sterfdag van help eens even Jannie. Doemelen Nieuwenhuis. En daar is toen een theaterspektakel over geschreven. En daar heb ik de regie van gedaan. En die regie was meer als alleen maar de regie. Dat was alles. Ik heb die man binnenstebuiten gekeerd om te zien van hoe die liep, hoe die praatte. Ik ben overal geweest om foto's te maken en filmopnames. En we hebben zelf filmopnames gemaakt die we gebruikt hebben op een heel groot ledscherm tijdens dat festival of tijdens die voorstellingen. Het was zo intensief en zo mooi. Dat is eigenlijk wel het hoogtepunt wat ik ooit bedacht heb of zo, of gemaakt heb. En zat hij, dat haast leeft dus, dat hele stuk eigenlijk. Ja. Ja, ik heb het opverreden. Heerlijk, heerlijk. Maar ik ben hier toen ook naar West in de studio. En me 2 liedjes laten horen. En dat soort dingen dan samenbrengen. Zo mooi, zo mooi. Ja. En als het dan waardeerd wordt, dan zeg je van... Het is goed West, ja. Dank u wel voor die komst. Graag gedaan. Bedankt voor al die prachtige zaken die ze georganiseerd hast. En Satyan, misschien wat minder, maar helemaal stop je gisteren, zeg ik net. Hè? Nee, wel de fors, maar niet de haren. Nou ja, zei iets. Hartstikke mooi. Johan Lies, dank u wel voor die komst. En we draaien nog één plaat we hier te leven horen. Dit is een live opname vanuit de Sing Sing studio. Metzlewier dus. Lid dus daarom drinken. En de vertolker is een man, best wel een zwak verhast. En daarom echt mooi om dit programma daarmee af te sluiten. Gerrit Breedler. Hoi. Hoi. Voor alles is een oere, voor alles is een tijd. Alles gaat naar hetzelfde plak, maar of zonder strijd. Er is een tijd van leidjen en die tijd is om. Een tijd om te vergriemen, die krijgt niet waarom. Alles is zo breekbaar, alles onvolslijn. 1000 worden sprutsen en dat is niet mijn zijn. Tutje mij de molen, want mijn leefde is als wien. Dien treest maar ik dien pine, er ene tussenin.